2,50 samen. Dankjewel. Nu heb je de zaak verkocht. Ja. Er komt een nieuwe eigenaar. Val je nu niet in een gat? Nou, ik hoop niet dat ik in een gat val, want ik heb zo verschrikkelijk veel hobby's. Dat is onder andere handelen een beetje met antiek, noem maar op, een keer naar de markt. Ik mag graag naar kringlopen gaan, ik mag graag naar rommelmarkten gaan. Dus ik denk niet dat ik in een gat val. En ik heb ook nog een vrouw die een beetje nodig heeft, zo hier en daar. Dus ik ga ook lekker met moeders op stap om een keer leuke dingen te doen, wat eigenlijk nu niet kan. En dat was ook een van de redenen dat we dus daarmee stoppen. Plus dat ik ben 71 jaar bijna, dus ik vind het wel goed zo langzamerhand. Nou, ik heb het rondje nu 17 jaar in totaal. Dus dat is een heel eind. Hoe is dat eigenlijk ontstaan? Nou, we zijn begonnen eigenlijk in de Nieuwstraat. Eerst was er een kringloop, dat was van Joop Schepers, dat was van de gemeente. En die heeft op een gegeven moment de kringloop weggedaan, om welke reden dan ook, dat weet ik niet, maar dat maakt ook niks uit. En toen hebben wij dat overgenomen in het laatst. En zodoende zijn we eigenlijk aan het rondje gekomen. Dus in plaats van cirkel werd dat het rondje? Dat werd het rondje, inderdaad, ja. Ja, dat was een mooie naam. We wouden cirkel niet hebben, niet overnemen. Die rijschoolwereld, dat was heel mooi. En dat heb ik ook heel lang gedaan, in totaal ook 25 jaar, denk ik. En op een gegeven moment kreeg je dus een ziekte, een hartinfarct, en dan mag je zelf geen les meer geven. En dan moet je wat anders doen. En toen had mijn dochter net een half jaar de kringloop. En toen zijn we dus een VOF begonnen, dat we daar samen in zijn gedoken. Maar je hebt ook nog in het bestuur gezeten van het veilig verkeer? Ja, van het een komt het ander dan. En veilig verkeer, dat was een vraag van Gerrit, kun jij dit, kun je dat? Nou, ik heb nooit iets gezegd dat ik iets niet kon. Ik bedoel, dat is makkelijk gesteld, ik kan alles. Tenminste, dat denk ik. En ik doe mijn best daarvoor. Dus ik heb heel lang voor Veilig Verkeer Nederland cursussen gegeven. Cursussen rijbewijs op herhaling, onder andere in Almelo. Dat heb ik heel vaak gedaan. Scootmobielcursussen, de fietscursus zelfs, dat hebben we allemaal gedaan. Maar toen ik 65 werd, toen moest dat ook stoppen. Maar dan mocht ik niet meer van Veilig Verkeer Nederland. Dat staat tot 65 mag dat en dan houdt het op. Ja. En boekenmarkt? Voor het vierde jaar hebben we de boekenmarkt gedaan in Almelo op Hemelvaartsdag. En dat is, dat is gewoon een feest. Ja, dan komen alle mensen, wij staan daar met boeken. En dan komen alle mensen die normaal in de kringloop komen, die komen bij ons en zeggen, even een praatje maken, een kopje koffie drinken. Ja, dat is gewoon leuk. En dan is het heel anders dan in de kringloop.